Goedenavond, Ben. Goedenavond, meneer Derksen. Fijn dat u er weer bent. Wat zal het zijn? Ja, wat zal ik eens nemen? Geef mij maar een biertje. Een biertje? Ja. Meneer Derksen, alstublieft. Zo, daar was ik even aan toe. Verder alles goed, meneer Derksen? Ach ja, die vergaderingen, weet je. Vanavond weer gigantisch uit. Veel stress. En die presentatie die ging ook nog de mist in. Dus ik denk dat ik die opdracht wel kan vergeten. En ik heb nog niet gegeten. Dat ruimt. Schenk mij er nog eens even eentje in. Want dat interessante gebabbel bij die vergadering, dat maakt me alleen maar dorstig. Nog eentje? Hoe is het met de business, Ben? Wacht. Schenk mij eerst nog even eentje. Een pilsje? Ja. Ja, want het lijkt mij voller dan de vorige keer. We mogen niet klagen, meneer Derksen. Ah, mooi. Alstublieft. Nee, op het ogenblik zijn er veel toeristen in het hotel. Ja, heb ik gezien, ja. Zijn dat ook toeristen? Ja. Het zijn Belgen. Logeren hier ook in het hotel. Huh? Een Belse. Interessant. Heel interessant. Hij gaat weer veel te hard. Moet ik hem nou wel blijven tappen? Als hij echt dronken is, kan hij lastig worden. Niet bepaald goed voor ons imago. En hij is ook nog met de auto. Mag ik hem volgens de wet eigenlijk wel blijven schenken? Leuke mensen, Ben. Ja. Leuke mensen. Ja, hier, doe nog eens even een verse. Dan zit ik weer te denken aan die presentatie van vanavond. Wat een ellende. Nou, die opdracht die krijg ik ook niet. Aan de andere kant, ik wil geen moeilijkheden. En bovendien pikt hij het toch niet als ik een bier weiger. Eigenlijk vergroot hij alleen maar de omzet. En hij moet zelf maar zijn grenzen bepalen. Weet je? Dat vreselijke grote huis van komen te halen. Nou, ik begrijp er dus echt helemaal niks van. Begrijp jij dat ook niet? Nou, volgens mij begrijpt hij dat ook niet. Ik ga nu even nog naar mijn vrienden uit de Belgique. Ben, geef die mensen even 2 drankjes nog en neem zelf ook wat. En het allemaal op mijn rekening natuurlijk. Schiet eens op met die drankjes. Want de drankjes maar zitten, bartender. Doe het toch niet zo ongezellig. We hebben 16 minuten. Er is speciale bediening persoonlijk voor mij op het terras. Waar gaan jullie nou naartoe? De bartender is in een lastig pakket gekomen. Toch had Ben het waarschijnlijk anders aangepakt als er beleid geweest zou zijn. Hierbij kan gedacht worden aan bijvoorbeeld geen dubbele drankjes schenken, geen alcoholhoudende dranken aan beschonken gasten schenken, niet automatisch bijzetten van rondjes, stimuleren van alcoholvrije drankjes. Het ontbreken van beleid en afspraken in een bedrijf schept onzekerheid voor zowel de medewerkers als de gasten.
Gasten kunnen zich soms zelfs onveilig voelen. De gasvrijheid komt in het geding. Maar er zit meer aan vast. Ben realiseert zich niet dat hij volgens de wet geen dronken mensen in zijn bar mag hebben. Hij zal er dus voor moeten zorgen dat de aanwezige gasten niet dronken worden. In feite had Ben anders moeten reageren op het gedrag van zijn gast en op een bepaald moment geen bier meer moeten tappen. Anders gezegd, hij had meneer Derksen nee moeten verkopen. Ja, hier, doe nog eens even een verse. Stel nu eens dat Ben wel beleid heeft en dat hij stopt met tappen zodra gasten dronken dreigen te worden. In dat geval is nee verkopen een belangrijk instrument. Nee verkopen is niet eenvoudig, maar wel degelijk goed te leren. De volgende stappen moeten dan in acht worden genomen. Weeg op de eerste plaats de situatie af. Open vervolgens het gesprek door inzicht te tonen, de regels aan te geven en een alternatief aan te bieden. Geef tenslotte ruimte voor een reactie. Voordat er een beslissing wordt genomen om nee te verkopen, wordt de situatie afgewogen, gebaseerd op bepaalde signalen die de gast afgeeft. In dit geval besluit Ben meneer Derksen niet meer te schenken. Laten we nu eens kijken hoe Ben het nee verkopen aanpakt en het gesprek ingaat. Ben, doen we er nog maar eens even eentje. Verdomme, ik moet zo aan die presentatie denken van vanavond. Ja. Wat een ellende. Nou, die opdracht die ben ik ook kwijt. Ja, meneer Derksen, ik begrijp best dat die vergadering van u vandaag heel vervelend is geweest en dat u trek heeft in een biertje. Maar ik vind eigenlijk dat u genoeg gedronken heeft. En daarom kan ik u geen biertje meer tappen. Ja, hier in het bedrijf geldt namelijk de regel dat wij moeten voorkomen dat de mensen dronken worden. En daar hou ik mij aan. En bovendien bent u met de auto volgens mij. Ja, nou, dan stel ik voor dat u, ook omdat u een graag geziene gast bent hier, dat u een alcoholvrij biertje van het huis neemt. Ja, met alle plezier wil ik ook een taxi voor u bestellen, hoor. Maar, dat is nou ook wat fraais. Ja. Geen gewoon bier meer, maar wel alcoholvrij bier. Ja. Vooruit er maar. Ja. Als dat de regels zijn. Oké, dan maar wat anders. Dan bel die taxi dan maar. Ja? Dat lijkt me inderdaad wel het beste. Meneer Derksen. Bedankt. Laten we de scène nogmaals aan de hand van het model nee verkopen bekijken. Als na de afweging blijkt dat het verzoek om meer alcohol echt geweigerd moet worden, open dan het gesprek door inzicht te tonen in de vraag van de gast. Ja, meneer Derksen, ik begrijp best dat die vergadering van u vandaag heel vervelend is geweest en dat u trek heeft in een biertje. Geef daarna korte reden aan waarom het verzoek niet ingewilligd kan worden. Maar ik vind eigenlijk dat u genoeg gedronken heeft. En daarom kan ik u geen biertje meer tappen. Ja, hier in het bedrijf geldt namelijk de regel dat wij moeten voorkomen dat de mensen dronken worden. En daar hou ik mij aan. Bied tenslotte een alternatief aan dat kan helpen om het nee makkelijker te verkopen. En bovendien bent u met de auto volgens mij. Ja, nou, dan stel ik voor dat u, ook omdat u een graag geziene gast bent hier, dat u een alcoholvrij biertje van het huis neemt. Ja, met alle plezier wil ik ook een taxi voor u bestellen, hoor. Geef vervolgens de gast altijd ruimte voor reacties. In dit soort gevallen zullen gasten vrijwel altijd deze ruimte opeisen. Maar, dat is nou ook wat fraais. Ja. Geen gewoon bier meer, maar wel alcoholvrij bier. Ja. Vooruit er maar. Ja. Als dat de regels zijn. Oké, dan maar wat anders. Dan bel die taxi dan maar. Ja? Dat lijkt me inderdaad wel het beste. Meneer Derksen. Bedankt. Nu krijgt deze situatie een totaal andere uitkomst. Namelijk één waarmee iedereen heel goed kan leven. Ben, de overige gasten en zelfs Derksen. Natuurlijk laat een gast zich niet altijd zomaar overtuigen. Hij kan tegenwerkend gedrag vertonen, waarbij twee typen onderscheiden kunnen worden. Namelijk het type A-gedrag en het type B-gedrag. Bij het type A-gedrag vraagt de gast aan de bartender om voor hem wegens speciale omstandigheden een uitzondering te maken. Ben, man, doe toch niet zo moeilijk.
Ik heb een ellendige dag achter de rug, hoor. Je kan toch in dit geval wel 1 biertje tappen? Bij B-gedrag geeft de gast kritiek op de regel of op het gevoerde beleid. Ja, wat is dat nou voor onzin, zeg? Ik vraag alleen maar 1 biertje. Ik wil geen regels, ik wil bier. Als gastheer is Ben natuurlijk verplicht hierop in te gaan. Hij moet proberen de weerstand van de gast om te buigen naar een meegaande houding. Laten we eens zien wat Ben doet als hij met A-gedrag te maken krijgt. Ben, man. Doe het niet zo moeilijk. Ik heb een ellendige avond achter de rug, hoor. Ja. Je kan toch wel 1 biertje tappen? Ja, moest luisteren, meneer Derksen, zo heeft iedereen wel wat, hè? Ober, heeft u ook Sorry? cocktails? Ja, nee, cocktails serveren we ook. Ja. Die service hier is belachelijk. Die zaak die holt achteruit. Ik wil bier en nu meteen. Ben neemt gezien zijn reactie de problemen van meneer Derksen niet serieus, waardoor deze geïrriteerd raakt en het nee-verkopen nog steeds niet accepteert. In plaats van A-gedrag had Derksen ook B-gedrag kunnen vertonen. Wat is het nou voor een onzin, zeg? Ik vraag alleen maar 1 biertje. Ik wil geen regels, ik wil bier. Moet eens goed luisteren, meneer Derksen. Met alle respect, maar regels zijn nou eenmaal regels en daar dient iedereen hier zich aan te houden. Wat een onzin. Ik bepaal toevallig zelf wel wat ik drink en hoeveel ik drink. En daar heb ik jou niet bij nodig. Is dat duidelijk? Ben stelt zich hier te formeel op en roept daardoor nog meer weerstand op. Hoe had Ben met succes tegenwerkend gedrag kunnen ombuigen naar meewerkend gedrag? Voor A- en B-gedrag kan het beste de volgende methode worden gevolgd. Namelijk door begrip te tonen, argumenten te geven en tenslotte medewerking te vragen. Laten we eens kijken hoe Ben op een betere manier kan omgaan met het A-gedrag. Ben, man, doe toch niet zo moeilijk. Ik heb een ellendige dag achter de rug, hoor. Je kan toch in dit geval wel 1 biertje tappen? Ja, meneer Derksen, ik begrijp best dat u een zware werkdag achter de rug heeft. Maar ja, kijk, ik wil voorkomen dat u dronken wordt. Dat is beter voor uzelf, voor ons en voor de andere gasten. Sterker nog, als ik nu verder tap, dan ben ik strafbaar. En daarom stellen we hier ook hele duidelijke grenzen. Ik hoop dat u dat begrijpt en daarom ook mijn voorstel accepteert. Voorstel? Wat voor voorstel? Nou, zoals ik net al zei, het voorstel om een alcoholvrij biertje te nemen. Maar blijft u gerust nog even zitten. Ja, die taxi die kan ik altijd nog bellen. Misschien heb je wel gelijk. Weet je wat je doet? Bel die taxi maar. Laten we deze scène nogmaals aan de hand van het schema bekijken. Toon begrip voor de teleurstelling van de gast. Hierdoor wordt namelijk meestal de angel uit het conflict getrokken. Ja, meneer Derksen, ik begrijp best dat u een zware werkdag achter de rug heeft. Geef vervolgens steekhoudende argumenten over de reden van de regels en herhaal deze zo nodig. Ja, kijk, ik wil voorkomen dat u dronken wordt. Dat is beter voor uzelf, voor ons en voor de andere gasten. Sterker nog, als ik nu verder tap, dan ben ik strafbaar. En daarom stellen we hier ook hele duidelijke grenzen. Laat de gast in zijn waarde door aan te geven samen naar een oplossing te willen zoeken en vraag hem daarvoor om zijn medewerking. Ik hoop dat u dat begrijpt en daarom ook mijn voorstel accepteert. Voorstel? Wat voor voorstel? Nou, zoals ik net al zei, het voorstel om een alcoholvrij biertje te nemen. Maar blijft u gerust nog even zitten. Ja, die taxi die kan ik altijd nog bellen. Misschien heb je wel gelijk. Weet je wat je doet? Bel die taxi maar. Ben is erin geslaagd het A-gedrag van meneer Derksen om te buigen. Maar hoe succesvol is Ben in het geval Derksen B-gedrag vertoont en kritiek op de regels heeft? Ja, wat is dat nou voor onzin, zeg? Ik vraag alleen maar 1 biertje. Ik wil geen regels, ik wil bier. Nou, meneer Derksen, ik kan me voorstellen dat u wat moeite heeft met die regel. Maar met deze regel wil ik dronkenschap voorkomen. Want volgens de wet mag ik in mijn bar helemaal geen dronken mensen hebben. Nee, daar komt alleen maar ellende van. En daarbij ben ik ook nog verantwoordelijk voor het welzijn van mijn andere gasten. Oké. Ja, en een andere vaste regel is ook dat alcohol en autorijden absoluut niet samen kunnen gaan. En u bent met de auto. Nou, daarom hoop ik dat u begrijpt waarom ik u geen biertje meer kan tappen. En dat we met alle plezier een taxi voor u bellen. In dat geval krijgt u van mij nog iets zonder alcohol van het huis. Nou, begrijpen. Maar ja, als de zaken er zo voor staan, dan moet
Nou ja, dan bel me een taxi. Ben laat zien dat hij voorbereid is op deze kritiek en heeft altijd een aantal argumenten paraat. Deze ombuigmethode hanteert hij nu veel vaker en het gaat hem steeds beter af. Nee verkopen vormt voor iedereen een drempel. Maar in dit hotel worden voortaan dit soort problemen tussen leiding en medewerkers besproken. Het beleid is helder en eenduidig. Hierdoor voelt Ben dat hij de dingen echt onder controle heeft en dat is prettig voor hem, de andere medewerkers en zijn gasten.